Ik sta hier bij het Leids Eerstejaarfestival, wat georganiseerd wordt hier in Oegstgeest. Het is het hoogtepunt van de LSIT-week, de introductieweek hier in Leiden, waar alle nieuwe aankomend Leids studenten een rondleiding krijgen door de stad, waar ze de stad wat beter leren kennen. En hier achter mij dus een festival, een feest, met onder andere ook een informatiemarkt. En je kunt je alvast inschrijven voor een aantal verenigingen. Zo, dan sta je eindelijk in de rij en dan moet je alsnog wachten op de muntjes. Ja, dat is altijd met festivals en zo. Dat is vrij normaal, dat hoort erbij. En wordt dit nou echt het hoogtepunt voor jou al van die LSIT-week? Dat weet ik nog niet. Ik ga vanavond nog bij de muziekvereniging van Minerva kijken. Misschien dat het wordt, misschien dit. Ik weet het nog. En waar kom je vandaan? Den Haag. Den Haag. En ga je ook in Leiden wonen dan of blijf je thuis? Nee, het zit zo dicht op elkaar en blijf je thuis. En dat is gratis ook, hè. Maar kende je Leiden al voor de LSIT-week? Nou ja, ik heb wel een tijdje stage gelopen bij een pianozaak bij de Lammermarkt. En als je dan bijvoorbeeld de lakenfeesten hoort, weet je dan wat dat is? Geen idee. Wat sta jij hier nou te doen? Ik sta hier levend Angry Birds te spelen met Duivelsei. Maar jij hoort bij de LSIT-week, je bent organisatie of iets? Nee, ik ben lid bij Duivelsei, spelletjesvereniging van Leiden. En dit is een levensgroot spel wat we hier elk jaar spelen, tijdens het lacht. Oké, en loop ik nu gevaar door hier te staan? Heel veel gevaar, absoluut. Ik denk dat we hier beter weg kunnen gaan zo. Kende jij Leiden al voordat je hier aan de LSIT-week begon? Ja. Ja? Ja. Want je komt hier zelf vandaan? Nee. Ik woon er al, dus. Ja, in de kamer moet je erop. Ja. En het is wel je eerste jaar studie dan hier? Nee, tweede. Vorig jaar had ik een hbo-studie gedaan, een half jaar gewerkt. En nu begin ik aan de universiteit, dus kon ik opnieuw de LSIT doen. En hoe vind je de LSIT tot nu toe? Ja, leuk. Ja. Maar jij weet dan ook al wat er nog een beetje aankomt, als je hem al een keer hebt gedaan? Ja, klopt. Wat is nou echt het allerleukste van de LSIT-week? Kroegtocht, denk ik. Toch wel het leukste, denk ik. Ja. En ben je al veel uitgegaan met de rest? Afgelopen dagen? Ja, wellicht. En hoe dronken zijn die groepen dan? Nou, dat valt me gewoon mee. Ik kan niet voor anderen spreken natuurlijk. Ik heb het goed gehouden. Maar het is vooral zo erg gezellig zeker? Het is erg gezellig geweest. Zo, dat ziet er goed uit. Gaat goed? Er kan maar één ding tegelijk. Maar heb je geoefend hierop? Ja. We hebben het geleerd op de mentor trainingsdag. Dus. En hoe is de LSIT tot nu toe? Ja, heel erg leuk. We hebben heel erg naar ons zin. Vooral zin in het lef. En onze kindjes die lopen nu overal rond en kan iedereen zijn eigen ding doen. En dat vind ik juist wel leuk. En wat is nou echt het hoogtepunt van LSIT? Barry Badpak. Hij gaat straks optreden en dan gaat echt iedereen met z'n allen los. En dan ook iedereen die Leiden nog niet kent, die dan kan zien wat de tradities hier zijn. En dat vind ik heel erg leuk. Wat is er nou zo leuk aan mentor zijn? Je kan overal komen. Alle verenigingen zijn open en normaal zie je dat gewoon niet. En ik vind het ook gewoon leuk om hen te laten zien hoe leuk Leiden is. Dus dat vind ik heel erg tof. Want toen jij hier voor het eerst kwam met de LSIT-week, woonde je al in Leiden of kwam je ergens anders vandaan? Eén dag voordat de LSIT begon had ik een kamer. Maar waar woon je daarvoor? Waar kom je echt vandaan? Ik kom uit Roermond, Limburg. Dus je kende Leiden nog niet? Nee, ik ging helemaal in mijn eentje hier naartoe. En wat heb je in de afgelopen tijd geleerd van Leiden? Wat is nou echt het leukste van Leiden? Echt het verenigingenleven. De studenten terroriseren de stad en dat vind ik juist echt heel erg leuk. Dat je altijd met z'n allen bent, dus. Natuurlijk is hier ook het Rode Kruis aanwezig. En is het nou druk hier? Nou, vandaag hebben we vooral veel wespen gesteken. En we hopen dat er niet zoveel voor gebeurt vandaag. Ja, en hoe zit het met jullie vrijwilligers? Want het lijkt mij toch dat hier veel studenten rondlopen die op zich wel bij het Rode Kruis zouden kunnen. Ja, nou op zich kan iedereen bij het Rode Kruis. En er zit ook een studentendesk bij de tafeltjesmarkt. En die werven ook leden voor het Rode Kruis. En natuurlijk kan je altijd aanmelden bij het Rode Kruis om lid te worden. En hoe kun je dan het beste aanmelden? Bij rodekruisleiden.nl.
Voor zover onze bijdrage hier vanaf het eerstejaarsfestival in Oegstgeest van de Elsitweek. De introductieweek voor de aankomende Leidse studenten. Voor de rest van de Elsitweek kun je ons volgen op TV, Unity TV, Ziggo Kanaal 40. Daar zie je iedere dag een samenvatting van de Elsitweek.